kruis. Die eindelijk die hele rol bepaal. Want dat was voor mij, die deelnemers van jouw kruis kan men ook klein voelen op wat, maar dat was voor mij de toppunt van die aarde. Die houtkruisgedeelte en een gedeelte waar Jezus gekruisigd wordt. En dat het mij weer herinner aan wat Jezus werkelijk voor ons deurgelaat. Ons kla en ons kerm en ons murmureer. Maar hij heeft niet geklaard door hij aan de kruis gaan. Hij heeft gezegd, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. En dat hebben we mij gezien, waar je liefde Jezus voor ons gaat als mens. God zijn liefde voor ons als mens. Ja, dat is zo ingewikkeld van Vader, vergeef hulle. Toen besef ik net hoe lief het God die wereld en die mensdom gemaakt na zijn wese. En dan vergeet ons zo gauw en zo makkelijk die bittere lijden wat Jezus voor ons deurgegaan. Ja, ik denk dat we het weer, of elke jaar, als het maar speelt, als het voor ons gevraagd wordt. Zo, jullie meisjes, ze zullen in voor die kerstfeestspel. Ik heb